Yo mensen, Yarasky hier. Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Hogwarts Legacy. We gaan weer verder waar we gebleven waren, want de vorige keer heeft Sebastian zijn oom Solomon vermoord met de verboden spreuk. Dus hoe dit nu verder gaat, gaan we nu achterkomen. Dus heb je er opnieuw weer zin in? Ram er natuurlijk keihard op de rijk, dat zou ik super gaaf vinden. En Ominous en Sebastian... She just buried your uncle alone. Die staan hier te discussiëren. Sebastian, Anne can't bear the thought of turning you in, but... What? Turn me in? She saw what happened. I'll give you some time to think, Sebastian. Ominous die is dus van plan om Sebastian aan te geven bij de leerkrachten. Sebastian, did you hear that? You saw what happened. I never wanted to hurt my uncle. I know. I can't believe he's gone. How did things go so wrong? I didn't mean it. I didn't mean to... Oh, Anne, I was only trying to help. I can't leave now. Anne needs me more than ever. You understand. You can talk to Ominous. Make him understand. He listens to you. I need to be with Anne. Ik denk dat Anne je de komende weken niet meer wil spreken. Maar we kunnen wel even met Ominous gaan praten om hem misschien te overtuigen om Sebastian niet aan te geven. Ik moet je eerlijk zeggen, ik ben het niet eens met wat Sebastian heeft gedaan. Maar als we hem aangeven, dan kan hij zijn hele toekomst vergeten. En dat gaat misschien ook weer een beetje te ver. Alleen het probleem is dat hij zijn emoties te veel spel laat spelen in zijn beslissingen. Don't worry, Sebastian. I shall speak with Ominous. Thank you. You're a good friend, truly. Ominous? What a mess. I can't believe it. After I last saw you, I went straight to Hogwarts. Before I had time to talk to Black, I heard from Anne. I rushed to Feldcroft and found her with Solomon's body. She was beside herself with grief. Part of her wants Sebastian to face the consequences, another part can't bear the thought of it. I don't want to lose Sebastian, but I don't think we have a choice. Het punt is, Sebastian moet hier heel zijn leven mee leven. Hij heeft zijn oom vermoord en die gedachte die kan je niet meer kwijtraken. Maar ik ga hem niet aangeven. We do have a choice. What good will it do to turn him in now? He clearly regrets everything. He's not going to do anything like this again. We've both heard that before. But we also need to think about Anne. She's lost her health, now she's lost her uncle. Do you really want to take her brother away from her too? I understand what you're saying. Perhaps you're right. As much as I believe that Sebastian should pay for his actions, we'd only be punishing Anne as well. I hope we're doing the right thing. I'll talk to Anne. If it comes from me, she'll agree with this decision. Thank you, Ominous. You're a good friend. Whatever lies ahead, we must face it together. That I know. Dat weet ik ook zeker. Ominous die gaat dus nu met Anne praten. Maar ik hoop dat dit de juiste beslissing is. Ominous spoke with Anne about what happened with my uncle Solomon. She believes I should pay for what I did, but she won't turn me in. She said the guilt I'll have to live with is punishment enough. I'm so sorry. But I'm glad you know that you can at least try to move on now. The thing is, I think I've lost my sister, my twin, forever. She refuses to even see me. I can't blame her. I couldn't really blame any of you if you gave up on me entirely. You all believed in me, and I let you all down. Hij ziet het dus zelf ook in. Maar er is nog kans dat Anne gewoon even wat tijd nodig heeft om het te verwerken. En dat ze daarna vanzelf weer contact met je opneemt, Sebastian. Anne may just need some time. Ja. Surely one day she'll be able to forgive you. I hope you're right. I realize I can't undo what's been done, but I can try every day to make up for it. I owe you and Ominous everything for standing by me. Well, it wasn't easy. But I believe in you, Sebastian. I've had a sense about you since that first day in Defense Against the Dark Arts. Seems so long ago. Thank you. I have no idea what's to come, but I'm grateful for your friendship. I wondered if you might teach me how to cast that curse you mentioned. Oh,
Which one? Oei, oei, oei. De enige echte. I'd like to learn how to cast the killing curse. After all that's happened. Very well. You need to be precise with your wand movement. The incantation is AVADA KEDAVRA. Wij weten heel goed hoe we onze emoties kunnen controleren. En dat is ook de reden waarom ik de laatste spreuk die we nog niet kenden, nu heb geleerd. AVADA KEDAVRA. Ik ga hem ook meteen aanzetten, maar ik ga hem alleen gebruiken als het echt nodig is. Of als de vijand een echte slechterik is. Dus... We hebben nu alle spreuken in de game geleerd. Maar we moeten heel goed nadenken wanneer we welke spreuk gebruiken. Nu weet ik heel toevallig dat er hier in het verboden bos een grot zit met een hele grote, sterke vijand. En wat zijn jullie hier aan het doen dan, jongens? Dat gaan we eens even niet doen, hè? Die is veranderd in een kippetje. Als jullie op dieren jagen, dan mag je zelf ook wel veranderen in een dier, ja. Dat vind ik een sterk plan. Zo te zien hebben ze hier geen dier opgeslagen. Maar... ik ga voor de zekerheid hier nog even boven kijken. Want... oh, hoi! Daar zijn ze met z'n allen, hoor. Kom maar even hier. We gaan deze stropers echt niet laten leven. Waar is de laatste? Ja, daar. Of niet? Oh, je bent veranderd in de wolf. Oh, weet je wat wij met wolven doen? Dat! Komt-ie, jongen. Alsjeblieft. Nu is hij weer terug veranderd in zichzelf. En op die manier is hij dus ook uitgeschakeld. En dan hebben we alleen nog de execution hier tegenover ons staan. Of volgens mij, wacht. Pas op hoor, volgens mij hebben ze nog meer mensen op ons afgestuurd. Wat komen jullie allemaal doen, joh? Pas op. Hoppa. Nu heb ik ze echt allemaal. Ik dacht er staan maar een paar stropers. Maar het stond blijkbaar helemaal vol hier, joh. Weet je, ze maken geen schijvenkans. Toch weer veel stropers uitgeschakeld. En dat kan ik de hele dag blijven doen. Want daar heb ik echt geen genade mee. Maar... als we over dit bruggetje heen gaan... dan ligt de grot waar ik het over had. Die ligt hier beneden. En je ziet het al een klein beetje. Want het zit hier namelijk helemaal vol met spinnenwebben. Maze. I wonder what else is in here. Ja, dat wil je niet weten wat hierin zit. Goede dag. Wajo. Oké. Kijk, ik moet je wel één ding zeggen. Het is soms zelfs vriendelijker om de verboden spreuk te gebruiken dan ons op deze manier helemaal kapot te schieten. 8 legs is simply too many. Maar kijk eens even waar we aan zijn gekomen. De kleine spinnetjes ben ik niet zo bang voor. Voor jullie ben ik ook niet meer zo bang. Hop, gewoon tegen de muur aan kapot gooien. En oh, er komt er een uit de grond. Of niet? Die kunnen we uitschakelen met oude magie. Oh, maar al die kleintjes, die zitten hier ook, joh. Gadverdamme. Wie idee was dit? Oh, die vieze kleintjes, jongen. Ze komen ook gewoon overal vandaan waar je ze niet vandaan wil hebben. Oh, er staat er ook nog een achter me. Alsjeblieft. Stomme kleintjes. Je weet dat we langzaam een spinnennest inlopen. This could be the Acromantula cave Mr. Adley mentioned. Ja, ik denk dat we de grot hebben gevonden. We hebben de grot zeker weten gevonden, want hier is onze nieuwe vriendin. En dit is de perfecte tijd
need to find the heirloom for Milo's daughter. Om de spreuk uit te testen. Jongens. Revelio. Dat kan toch niet? Incendio. Ja, ik snap wel waarom niemand AVADA KEDAVRA overleeft. Want dat is gewoon niet mogelijk. Protego. Stupefy. Die spreuk is echt niet normaal. Back to Mr. Radley. En daarom ben ik het ook niet eens met het feit dat iedereen de spreuk moet leren. Nee, alleen mensen die er echt mee kunnen omgaan, mogen hem leren. En dus niet iedereen. Maar we hebben een heirloom gevonden in deze grot. Dus die heirloom kunnen we terugbrengen naar Edgar. En daar zal hij wel blij mee zijn, want ik denk niet dat iedereen durft de grot binnen te treden. Helemaal niet als je zag wat er binnen rondliep. I retrieved the heirloom pocket watch from Milo's body. Merlin's beard! How did you? Actually, I don't want to know. Nee, dat wil je niet. I don't Dat wil want je to think niet. about that acromantula ever again. Thank you. Thank you very much. Geen probleem, jongen. I'm glad Milo's daughter will have something to remember him by. I am too. As far-fetched as his schemes were, Milo was a good friend, and I shall miss him. Please, accept this reward for your trouble. Ik accepteer hem. Misschien What do you have for sale? dat hij ook nog wel iets leuks te kopen heeft. Milo can rest in peace now that his Maar- wishes have been fulfilled and Nee. his daughter has something to remember him by. Tegelijkertijd ga ik wel even wat Never spullen mind verkopen. replenishing my stocks. Pleasure doing business with you. Nou, geen probleem, joh. Kan je het weer doorverkopen voor een goede winst. En dan heb ik meteen ook weer wat munten verzameld. Wij hadden dus een horloge gevonden van Milo. Welke overleden is. En die gaat hij nu doorgeven aan Milo's nabestaanden. Dus we hebben ook nog tegelijkertijd een goede daad verricht. En er liggen hier in het dorpje ook nog een aantal spullen. Maar wie ook nog onze hulp nodig had, was Natty. Dus als ik heel even snel hier de deur openbreek, dan gaan we ook heel snel naar Neddy toe. Want Neddy is nog steeds bezig om bewijsmateriaal tegen Harlow te verzamelen. Dus ik weet niet precies hoe ze daarmee voor staat, maar weet je, ik neem even snel de spulletjes hiermee. Revelio. Oh, er staat zelfs nog een kist buiten, joh. Oh! Gewoon een legendary kist hier, joh. Als je het niet erg vindt, neem ik dat meteen mee. Maar laten we zo snel mogelijk naar Neddy toe gaan. I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hogshead. I saw some Ashwinders heading there. Oei. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. Daar heeft ze een eerlijk punt. Ik weet niet precies waar ik ze kan vinden. Where am I to find these friends of his? I do not know about Mr. Rabe, but his wife, Daisy, is often in Hogsmeade, as is Agabus Filbert. And Otto Dibble, he works at Gladrags, so you will likely find him there. Duidelijk, duidelijk. Very well. I'll speak with them, see what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Hallo. Meet me here after you have spoken with them. Wij moeten dus met Agabus, Daisy en Otto gaan praten om erachter te komen waarom Harlow hun blackmailt. Dat is niet heel aardig van hem. Mrs. Maar Rabe should be nearby. als het goed is, is Daisy hier helemaal boven. Ja! What have I done? Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up. Until I came home one night and found my husband gone. Oh. And a note affixed to my door with a knife.
The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give. And my dearest Isco is paying the price. Je ziet dus opnieuw hoe Harlow te werk gaat. Maar dit is alles wat we nodig hebben. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. Dit is de brief welke Daisy had ontvangen. En deze brief is opnieuw bewijs tegen Harlow. Some evidence worth hanging on to. En hoe meer bewijs we vinden, hoe meer we kunnen doen. Dus wij kunnen het café weer verlaten. En dan moeten we nu op zoek naar de volgende persoon. Otto Dibble works at Gladrags. I should check there. Please tell me you didn't take it. But perhaps it's been here all along. En Otto is een klein beetje in de war, want hij is iets kwijt, maar we hebben hem wel gevonden. Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I have nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I'd like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right. But we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, well, secretly engaged these past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What did he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it out for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. Dat is wel een heel ingewikkeld verhaal. Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. Wij moeten nu alleen nog Akebus vinden, maar de werknemer die we net spraken is dus stiekem getrouwd met de dochter van Augustus Hill. En Harlow die weet dat. En Harlow die komt dus elke keer stiekem naar binnen. En die neemt gewoon een sjaal. Of een mantel. Of een hoed. Of een broek. Of een paar sokken mee. Agabus Filbert must be around here somewhere. En de werknemer moet er maar voor zorgen dat Augustus daar niet achter komt. Hello there. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Tragic what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. You may have shared Mr. Bickle's fate if you had spoken out against Harlow as he requested. Unfortunately, I suspect you're right. You said that Harlow committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate,
I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core. Still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again. But do you mind if I share this information with Officer Singer? I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. Wij hebben nu 3 nieuwe bewijsstukken tegen Harlow. En je merkt ook aan die verhalen hoe die iedereen om de tuin leidt. En hoe die iedereen in zijn greep heeft. En hoe vies die te werk gaat. En we hebben Ranrock gestopt. We hebben Rookwood gestopt. En Harlow is de laatste die we ook moeten gaan stoppen. It's not like Natty to be late. She said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there. En waarom is Neddy te laat? Die is volgens mij nog nooit te laat geweest. Maar ze ging naar de Hog's Head. Dat is het kleine cafeetje aan de rand van Hogsmeade. Dus ik hoop eigenlijk dat we er hier kunnen vinden. Natty must be around here somewhere. Revelio. Nettie? Uh-oh. Natty's wand. She can cast without it. She wanted me to find this. She's in trouble. Revelio will show me where she was taken. Ze zit in de problemen. Ze heeft de toverstaf achtergelaten. Maar zij kan ook haar spreuken gebruiken zonder haar toverstaf. Maar dit is niet goed. Revelio. Haar voetstappen hebben deze kant op geleid. En ik kan proberen om aan de barrels te trekken. In de hoop dat we dan in de hideout van de Ashwiners uitkomen. A hidden door. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. Kijk uit hoor. Ik word voor de zekerheid even onzichtbaar. I'd better be sure I'm not seen. Uh-oh. Just keep an eye out. Ik ben een klein beetje bang als ik eerlijk ben. Alleen, het kan zo zijn dat we hier ook de liefdesbrief en ook het gouden boek kunnen vinden van Otto en Agabus. Dus ik ga gewoon iedereen proberen uit te schakelen. Maar dat kunnen we alleen met vechten. Dus op deze manier schakelen we gewoon alle Ashwiners uit die hier rondlopen. Maar we moeten wel tegelijkertijd ook oppassen. Want deze zijn niet slapjes. Oude magie. En dus de leider van de groep is al uitgeschakeld. Maar nu de rest nog. Scout is ook neer. Ga jij maar even naar de grond toe, jongen. Dat vind je wel leuk. Kijk uit, pas op. Er staat er hier nog een, die had ik al gezien. Hoppa! The book of poems that was taken from Agabus Filbert. I'll be thrilled to have this back. Dat was het boek. Dus die hebben we al gevonden. Maar nu moeten we nog op zoek naar de liefdesbrief. En we moeten natuurlijk op zoek naar Neddy. Want Neddy is hier ergens binnen. Al weten we nog niet waar precies. Revelio. My darling Otto. Dit is de liefdesbrief. Otto Dibble's love letter from Rosie. He wanted me to destroy this if I found it. Revelio. Dus die zijn ook niet meer in de problemen. Maar ik heb Neddy nog niet gevonden. Dus ik ga toch echt even hierboven kijken.
Het lijkt me dat we die kant op moeten. Het spijt me zeer, Scout. Maar die leeft niet meer. Nou, jullie zijn de slechterikken, jongens. Dus jullie gaan eraan ook. Kijk uit. Wow, yo, die deed pijn. Hij gebruikt incendio. Maar, weet je wat ik kan? Ik kan je gewoon veranderen in een tonnetje, jongen. En dan leef je niet meer. Alsjeblieft, opgeruimd staat netjes. Waarom was die scout hier de doorgang aan het blokkeren? Natty must be here somewhere. Ze staat daar. You found us. Ja. I knew you would be here. I need your help. Maar wie is dit? Mr. Rabe, Daisy told me you'd been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Are you all right? I am all right. Thank you for coming. These locks are cursed, and there's an anti-apparition jinx on the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. Oh. I need you to find my wand. Use mine. We'll find yours together once you're out of there. I need my wand for this. Using one with which I have no connection may not work as well or as quickly, and we cannot risk detection. I shall do my best. Any idea where it might be? It's nearby. I can sense it. Understood. I'll find it. Wij moeten dus op zoek gaan naar Isco Rabe's toverstaf. Want anders kunnen ze hier niet uit. Neddy is ook opgesloten en er zit een bepaalde magie op de deur. Waardoor ze hem niet open krijgen. Maar kan die hierin zitten? De groene zit op de juiste plek en de rode zit ook op de juiste plek. Het slot is open. En... Mr. Rabe's wand. He'll be glad to have this back. Dat denk ik ook wel, ja. Mr. Rabe, I found your wand. Well done. I knew it was nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. Ik neem een beetje mijn afstand. En hij gaat dus nu proberen om de deur open te breken. En dat ging makkelijker dan ik dacht. Snel die van Neddy ook openbreken, want dan kunnen we hier weg. Nice, goed gedaan. Thank you, Mr. Isco. My pleasure. And thank you, my friend. We owe our lives to your bravery. I may be too weak to disapparate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Very well. But be careful. Thank you, my young friends. Geen Be probleem. prepared for a fight. These Ashwinders must pay. Ah, kom maar op. Hij had niet meer genoeg krachten om ons mee te nemen met zijn teleportatie. Maar nu moeten we hier nog levend uit zien te komen. We hebben er al heel veel uitgeschakeld, dus ik weet niet of er nog meer komen. Terug naar de uitgang. En niemand kan ons stoppen. Er is helemaal niemand hier meer, joh. Let's find Officer Singer and put an end to Harlow once and for all. Natsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe. Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Is Mr. Rabe all right? He is. I sent him home to his wife. Goed Miss gedaan. Onai, your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashwinders. In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, they've also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. Maar hoezo? Jullie hebben tot nu toe helemaal niks eraan gedaan. En je moet gewoon Harlow en de Ashwinders compleet stoppen. With all due respect, officer, the authorities haven't done much about any of this. Nee. There's more to taking down an organization like the Ashwinders than simply storming in and hauling them off based on a few accusations. I must insist that you leave them to us. We shall have no further discussion on this. Ze was er niet heel erg blij mee.
You may wish to speak with your mother about this before I do. My mother will not like this. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. Succes, Neddy. Neddy die heeft een probleempje met haar moeder. Maar we zullen vanzelf er iets van haar horen, want Harlow is nog steeds niet gestopt. Wat ik hierbij wel ga doen, is ik ga hierbij weer deze aflevering afsluiten. Dus we zijn snel mogelijk weer terug met een nieuwe aflevering van Hogwarts Legacy, want we zijn nog lang niet klaar. Dus mocht jullie hebben genoten, terwijl ik rustig het slot even openbreek. Jabba-jabba-doe. Mocht jullie hebben genoten, ram dan natuurlijk keihard op like, dat zou ik super gaaf vinden. We zijn morgen meteen weer terug met een nieuwe aflevering. I suspect that's your doing. Thank you from me and Rosie both. We're just leaving for our honeymoon. After we tell Mr. Hill of our recent marriage. Wish me luck. Gefeliciteerd, Otto! Hij heeft het dus aan Augustus Hill laten weten dat hij verloofd en zelfs getrouwd is met zijn dochter. Dus, dat vind ik wel knap van hem. En ik heb ook heel lang deze sloten niet hier kunnen openbreken, omdat we nog geen level 3 allemaal hadden. Maar nu eindelijk kan ik ze één voor één openbreken. Dan kunnen we alle spulletjes die er binnen liggen, kunnen we meenemen. En dan ligt me toch veel in ook in al die huisjes. Kijk hoeveel kisten, joh. Allemaal nieuwe gear. En nu is het wel allemaal gear waar ik eigenlijk niks aan heb. Maar ik kan het natuurlijk wel allemaal verkopen voor weer een mooie winst. Maar bedankt allemaal voor het kijken, bedankt allemaal voor de support. En hopelijk ook weer tot de volgende keer. Bye bye mensen.